In de kersttijd wemelt het elk jaar van de koorconcerten overal in het land en ver daarbuiten. Okra TV Oost-Vlaanderen was te gast op een benefietconcert van het Okra-koor Allegria in Eeklo. Het koor bestaat sinds 1990. Dirigent Jozef de Schepper en pianiste Denise Blankaert richten binnen het toenmalige KBG-verbond Eeklo een zanggroep op met een 20-tal leden. Na een jaar was de groep al uitgebreid tot 53 zangers, 36 dames en 17 heren. Hilde de Brand is de dochter van de medestichter, pianiste Denise Blankaert. Zij herinnert zich nog hoe het allemaal begon. Naar ik me herinner is zij daarmee gestart samen met Jozef de Schepper. In 1989 ging ze met pensioen en was ze 60 jaar. Hans haar leven heeft ze eigenlijk wel koren begeleid, is ze met muziek bezig geweest. En eigenlijk, haar vader, grootvader zit echt wel in de familie. En wanneer en hoe het precies is gekomen, weet ik niet. Maar Jozef en Osma hebben zich samengespannen en hebben gezegd, we gaan een koor uit de grond stampen. En dat heette vroeger het Mesa-koor, was verbonden aan de bond van de gepensioneerden, zoals men dat toen zei. En ik weet van vergaderingen die bij ons thuis doorgingen en muziek die gezocht werd. En stilletjes aan groeide dat koor uit, kwamen niet enkel mensen van Eeklo, maar eigenlijk van het Meetjesland. Ik weet dat er van Aalter, van Maldenhem, van Sint-Laurens, Waarschot, in ganse regio. En ik denk, naar ik me herinner, dat er zo de grootste bezetting toch een 70-tal mensen geweest zijn. Jozef de Schepper wordt als dirigent opgevolgd door Jan Permentier, die het repertoire grondig vernieuwt. Songs uit de 60s en de 70s worden in een modern kleedje gestoken. Net voor corona neemt Guido van Damme de dirigeerstok over. Hij studeerde af aan het Conservatorium van Brussel en gaat zich nog verder bekwamen, onder andere aan het Mozarteum in Salzburg. Momenteel geeft hij les piano aan de Academie in Eeklo. Hij is nu verantwoordelijk voor de repertoirekeuze van Allegria. Goh, ik kies dat zo'n beetje zo. Ja, ik zoek naar en dan denk ik van wat zouden de mensen eventueel graag kunnen zingen. Dat zijn vaak liederen die ze niet kennen, maar als we daar dan mee bezig zijn, dan functioneert dat dan wel. En de vraag is ook wel eens om eens vaak naar gekende liederen. En ons repertoire is heel gevarieerd, maar probeer het wel een beetje up-to-date te houden. Dirigent Van Damme begeleidt het koor ook zelf aan de piano. Elke repetitie is telkens weer een leuke, deugdoende belevenis voor de koorleden. Guido Van Damme weet zijn enthousiasme over te dragen op de groep. Je zit natuurlijk met een publiek van het koor van oudere mensen. En ja, soms zitten de stemmen een beetje op hun limiet, maar eigenlijk sta ik zelf versteld van wat ik daar eigenlijk kan mee doen en kan uitgaan. We repeteren daar wekelijks aan en dan, gelijk vandaag vind ik toch dat ons werk beloond is. Na corona hebben wel wat koorleden afgehaakt. Maar stilaan melden zich ook nieuwe gezichten en zit men nu al aan een 60-tal zangers en zangeressen. Maar er is nog altijd ruimte voor nieuwe stemmen. Wat verwacht de dirigent van de nieuwkomers? Ze moeten natuurlijk enthousiast zijn om te willen meezingen, want natuurlijk heel veel van de leden hebben niet direct zo een basiskennis van muziek en heel veel is gebaseerd op het van buiten leren, op de repetitie. Als je geen partituur kan lezen, dan moet je daar op rusten. En in die zin kruipt er in de repetities wel heel veel tijd, ook omdat we vaak dan vierstemmig zingen. Maar kijk, eigenlijk lukt dat dan wel. En als ze gemotiveerd zijn om mee te doen, kan je daar eigenlijk wel heel veel mee bereiken.